wil de groeten doen vanuit Lego World aan mijn vader en mijn moeder en mijn zus. Ja, mijn oma. Die thuis is en aan Thomas en aan papa die hard aan het werk is. Ik wil groeten doen aan mijn opoe, mijn opa, pa en mijn ma. En ik wil de groeten doen aan opa, oma en papa. En ik wil mijn groeten doen aan mijn vader, mijn opa, mijn moeder en mijn tante. Ik ben Marijn Zoutenberg en ik wil graag de groetjes aan Guus doen en opa en oma. En ik doe de groeten aan mijn opa en oma en aan Smee en Noah. Groeten aan... Wij doen de groeten aan opa en oma. Papa en Stef. We doen de groeten aan iedereen thuis. Doei! En ik wil de groeten doen aan al mijn vriendinnen. En we doen de groetjes aan papa. En Sander. Hallo, wij doen de groeten aan iedereen thuis. Doei! Groetjes.